Het is tongensje 12 februari. Boeten is het -8. Binnen zitten de koning van de Kwattenbaan, Jesper Hospes. Oud-marathonrieder Peter de Vries. Oversterrenfanaat Anne Tjerkstra en de vastzitter van de Oversterren, Wiebe Wieling. En het publiek, dat zijn al hier reetriet-leefhabbers. En maak ik nogmaals een groot applaus voor uw eerste gast aan tafel, Jesper Hospes. Snelheid, dat is het toverwoord van Jesper Hospes. En dat is ik net raar, want Jesper waard op 9 oktober 1988 binnen op het Jerevingen. Dat het ijshast in de Witselij. En dus wil Jesper eens profvoetballer worden. Dat is net slagen. Maar Fries en Nederlands kampioen Kwattenbaan en meidwaan in de nationale sprintop moet er ik wezen. En juster wie er al de sterkste bij de eerste Kwattenbaanwedstrijd van 2012. En wees nou eerlijk, als koning Winter regeert in het land, is Jesper Hospes de keizer van de Kwattenbaan. Jesper, mooi dat je er wist. Ja, dus zit ik in het Vrootbekercircuit van Zels, dat was ik graag. En dan juster, dat is het mooi aan een Kwattenbaanwedstrijd. Is dat wel verstandig? Ja, al helemaal zien de grote periode die we er nou tussen hebben. 3 maanden met Verweriden in Heerenveen. Vrootbeker? Ja, Vrootbeker. En als je die tiert is, ja, dan is het wat toeschijn en het is tevens een hele goede training. Maar de vraag is wel, is dat stemming van die trainer, Gerrit van Velde? Ja, er is altijd wel eens een trainer die er net zo voor. Maar Van Velde die is wel voor dit soort dingen. Die zei van het is wel te combineren? Ja, absoluut. Zelfs koe ik wel rijden als ik dat voel. En dan ben alleen maar de eerste wedstrijdelementen ziekste competitie heen op. En dat is alleen maar goed. Ja, je hoort wie de oorsprong, dacht ik hè? En ja. Manje is het 1K. Je sterk in of net? Waar wit is het dan het 1K? Het is dan net helemaal wit? Ja, alle waarschijnlijkheid is dan het 1K. En zoals nou liep het er wel in. Want ja, dit is nou nog mijn titel, dus die wil ik wel verdedigen. Ja, want het is regerend Nederlands kampioen. Ja. 2 vorig Fries kampioen. Het is de koning. Ja. De koning van de Kwattenbaan. Ik ben niet meer. Ja, dat is verstandig. Hey, mooi dat je er bent. Uw tweede gast is de man die in jochtje zo'n jochtig een van de favorieten wie bij de Oversterren tocht. En zijn naam is Peter de Vries. Peter de Vries, zijn naam zei het al, hij houdt van de kjeld en het bewijs en wetten. Maar de snelheid zit bij hem in de lange afstand. Duizenden kilometers had er online op redens en een heel soort woon. Maar nooit die ene. Want op dat vlak is Peter een brokkenpiloot. In jontje zo'n jonter gaat het mis. Peter valt. En breekt zijn schouder. Hij riet de Oversterrentocht net uit. Of is hij zijn stempelkaart kwijt? Nee. Doch spreekt hij behoorlijk naar de verbeelding. Bij benammen de vrouw. Ik heb in ieder geval weinig kleren aan. Deze 44 Adonis komt zelfs neken in een mannenblad en schreeuwt een boek. Doorgaan. Dat is vanzelfs dat er nou op hoopt. Maar of er zelfs de redens dan ik weer onderbiedt. Ja, Peter, nachts min 10, oerdoi min 5, min 6. Begint het bij jou al een beetje te kriebelen? Ja, wel een paar dagen. En ik ben in het veen aan het wetter. En dat is nog alweer iets, dus ja, elke dag wist we me confronteerd. En de kriebels binnen oors dan wanneer je zelf wist van ik ben conditioneel goed en dan zit volop in die wedstrijdspot. Dan is het meer dan kriebels, kan ik me nog wel herinneren. Want dan was het eigenlijk ja, gewoon voor diezelfde maar confronteerd en leeft van dag tot dag. Ja, maar even voor de duidelijkheid, de beste oud marathonrieder, want het zit er net meer in, hè? Het rieden. Dat klinkt wel heel oud natuurlijk. Ja. Maar nee, ik ben precies 4 die nou stappen. Ja. En nog 3 hier coachwest van de marathonploeg. Maar ja goed, het zit er nou in die zin totaal net meer in om ik maar enige kans te maken om een succesje te halen. Nee, maar dan ben je geopereerd aan een hernia. Dus het is überhaupt eigenlijk net verstandig altijd trok je in zoeken om het dan te rieden. Nou goed, ja, dat ben ik ook zo vaak vrij op het moment dat je begint haast te denken ik moet wat doen. Ik ben toevallig startgerechtigd. Ik heb pas gekregen, maar dus je twijfelst? Ik twijfel wel, ja, maar als ik eerlijk en verstandig ben, we zijn sinds een jaar een winkel begonnen in het veen, dus ook nou mezelf hoe de kop jou en ik sta in Balswet in 2 stikken, dan denk ik net mijn vrouw er gelukkig van wordt. Nee, nou, we praten aan z'n verder. Uw tweede gast aan tafel is de man die altijd de Oversterrentocht riet, als er taai waar op komst is, zijn naam Anne Tjerkstra. Anne Tjerkstra is bekend als koetsjeskipper van de Jouwer en Langwaar. Wetter zit hem in het bloed.
Maar likos bij de oren broest het hem in als datzelfde wetter veroorhet in ijs. Tjerkstra smiet dan het helmhout omkant en springt op de redens. En wat nou wacht je op die officiële tocht? Dat hoeft helemaal net, vindt de stoere skipper. Hoppakee, we gaan ervoor. Hoe tinnen laagjes flinte de halve sterrenbedel met zijn maten. Al een keer is al verdierde dat. Om dan bij de finish standaard naar de conclusie te komen. Het kan net. Ja, Tjerkstra, zo kennen we er meer. Ja, als de vastzitter van de Overstedentocht Wiebe Willing zei van jongens, het kan net. Ja, dan binnen jou eens de reden zonder, hè? Zeg je het vaak? Het is wel zo dat we van tevoren net vragen dat het nou wel of net kan. Nee. Wij doen dat gewoon, alleen nou dit hier even nog net. Nee, maar hoe vaak ga je de Overstedentocht rijden? 3 keer echt Ja. en een keer op zien wild. Wild. Ja, Ja, en wanneer wie de laatste wilde tocht is maar? 2002. 2012. 13 december 2002. En hoe gaat het dan? Dan bel je gewoon met vrienden op en dan zeg je van jongens, zullen we het gewoon een keer bezieken? Ja, dat het dan zo hier is dat wij menen dat het kan, dan ben we 2 dagen van tevoren aan het verkennen, van Lauwert naar Starem. Vooral de grote wetters, dat moet je echt in de holle hebben. En dan een dag van tevoren nog eens een keer verkennen, bovenin, bij Dokkum. En dan die dag dat het aangeeft dan om 4 uur op Redens en de Belangs. Ja. En dan is die staver in de lucht en dan zit je tussen de wollen in. Dan kan er niks gebeuren, dan zit je net op een markt en dan is het vrij wat vertrouwd voor u. Net van een leek, maar voor u wel. Ja. Maar je bent 64 en dat spreek ik maar respect uit, maar je trainde 3 keer in de week. Ja, Dus je hoorde er eigenlijk wel een beetje rekken mooi. ik hoop dat er komt, wie net. Er zijn 16 miljoen Nederlanders die hopen dat er komt. Ik. En ik hoop dat ik riet hem mooi, als ik fit ben, als ik zoen ben. Ja, je zei het mooi, er zijn 16 miljoen Nederlanders die het hopen dat er komt. Er is er eens maar één die het weet. En dat is de vierde gast aan tafel. Zijn naam Wiebe Willing. En misschien wel uw wichtigste gast in deze tijden. Wiebe Willing. Geen familie van de verneemde verslagjouwer Koos Chilling trouwens. Want die had nog niet een Overstedentocht rijden. Maar Wiebe wel. 2 kruisjes hingen bij hem onder moren. En een hammer. Want Willing is nou haast 3 jaar voorzitter van de Frieske Oversteden. In de winter is hij wichtiger als uw premier. Van hem binnen we afhankelijk. Hij zei het giet on, of het zal heven. Maar de grootste kans alle jaren weer is dat hij zei het kan net. Om uw werk naar de hudde werkelijkheid te brengen. Want jongens, wat worden we gek als de temperatuur een zakje en het ijs stadig gewoon groeit. Ik zeg je het vaak, hè? 4 dagen frost en hele Nederland, het is gek in de kop. Nou, het begint bij de eerste dag al. Dus Bij de eerste dag, ja. bij de eerste dag dan is het wel los. Ja, hoe gaat het bij jou? Nou ja, het kriebelt bij mij. Er is niks mooiers dan te denken dat het een keer kan. Dus dat zou geweldig wezen. Maar ja, de andere kant is van, we weten dat het een paar weken door is. Dus we moeten dat ik even rustig opbouwen. En alsjeblieft niet al te volle gek in het begin. Nee, maar hoe moet ik me dat straks voorstellen bij je huizenwieling? Je komt uit bed waar en dan gelijk in de pyjama naar de boetenthermometer? Nee, net op die manier, want dat is nog kort maar. Gelukkig maar. Ja, dat is maar wel toch al gauw even zien hoe zit het met de bloem, hoe zit het met de kans van het waren de komende tijd. Ja, en dan komen de mails binnen en dan gaat het los op die dag. Ja, want de gekte begon eind oude manje, hè. Toen kwam ik De Wereld Draait Door en de landelijke media. Ja, wie je er een beetje op tarret, of schrok je er eigenlijk wel een beetje van al die hectiek die er loskomt? Nou, ik hier wel toch, als we hier het waar in de gaten houden, dat het vriezing is zo, dat wisten we. Maar dat het op dat moment alweer landelijk in de pers kwam, nee, dat voel mij ik wel op dat moment. Ja, en hoe is het dan bij hem, heren? Van, het is even onder 0 en dan denk je dan gelijk alweer aan de Overstedentocht? Nou, voor de Alversteden rieder wel. Voor Jesper is het denk ik oors. Die heeft de prioriteiten op dit stuit. Daar is hij te goed voor, maar Ja. een marathonrieder heeft één doel in zijn carrière. Dus dat hier ik wil. En dat is, als er ooit komt, die Alversteden rieden. En dan Ljouws natuurlijk als winnaar hoe die streken komen. Dat leeft. Ja, want die wat collega's zitten al hier op de Wijzenzee en die zorgen vanzelf met Argenzee over wat er al hier gebeurt hier in Friesland. Dat is verschrikkelijk als je daar zit. Ja, hè? Ik had één keer meemaken in 96, toen zitten we er. En toen waren er heel sterk sprake van dat er rieden worden koeien. En mijn hart hong elke dag aan de telefoon, ik was er haast raar van. Maar toen heb ik dan de derde wedstrijd ik won, dus dan ben je in Nederland en dat was helemaal bingo.
hij nooit kwam, maar we hadden toen nog wel een hele leuke, lucratieve rit gewoon met de panorama. Met Sieman. Dat was wel heel leuk. Maar. Ja. Voor mij is het volle gauwer eigenlijk bingo. Hè? Ik bedoel, het moet maar even te vriezen en dan is het al bingo voor mij met kwartebaanwedstrijden. 4 centimeter, ik heb wel los. 4 centimeter? Ja, zo'n beetje wel. Is dat voor mij het mooiste wat er is? Kwartebaanwedstrijden? Of? Nou, eerst wel. Ik beleef nou een heel oor hier. En juist wie het echt een afweging van is het verstandig. Maar normaal sprutsen, dan ben ik er als eerste. Ja, want waarom zou het net verstandig wijzen? Nou ja, Sjoen, blessures en Steve en de trainingsperiode was het eerst. We gaan misschien nog even op trainingskamp. En samen met Steven Sjen en natuurlijk hoe lezen, maar de trainer zelf. Ja, want het komt bot op een lezen. Ja, ik heb er zelf net zo'n protte les van, maar er zijn genoeg mensen die binnen oordaars hartstikke stief, zeer lezen. Dan beheerst heel snel een blessure. Dus we moeten zorgen dat het goed warm is en de boel op orde heeft. Ja. En Tjerk, van hij al op het eerste of niet? Ja, zeker. Ja? Ja. Ik al bot rieden? Wij hebben deze op een brekker reden bij Snits en juist op Nonneweet en Jood weer op Nonneweet. Het weer er ook op Nonneweet. Ja? Ja. Want hoe leidt, want jou bent dus nou zaakkundig op dat onbelangrijk. Hoe zit het er voor mij het is? Wij reden dat weer geweldig is. En ik heb nog net op de Elfstedenroute jongen en dat hoefde ik helemaal net, want dat moet eerst maar eens flink vriezen. Dat doet het ik, maar zoals Jood ik, zo ik van geen gouden maar nu gaan met al die weken erin, maar in je nacht is, dan ga je er door. Dat kan absoluut niet. Nee. En dat is morgen nog zo, want er komt wel een nacht bij, maar dan is het nou levensgevaarlijk, dus ik kom daar absoluut niet nog. Nee. En dat is verstandig hè, Wieling? Ja, zoals ik zeg, Jood bij de bonken, die juiste ziet me nog jouw hele grote werken in. En om een oren size van de midden wie het wat windstil. Ik zeg dat ben niet een keer dicht. Maar zoals dus net meer het verschil tussen wat nou zo'n heel iets stukje ijs zit en wat zo'n stukje ijs zit. Dat is absoluut net te zien. Het is gevaarlijk wat je daar nou redt in, want je weet er net op wat voor ijs uit je redt. Ja, dit is natuurlijk net echt de tekst niet van Jo Jerrewollen. Nee, maar dat weet ik wel, maar dat is nou de fase waar we in zitten. Ja. En we hebben er ook niet aan we ongelukken mogen hebben. Dus even rustig gewoon totdat het veilig is, want dat jij er ook bij. En veiligheid is voor uw vereniging natuurlijk een heel groot woord. Ja, toch is het wel zo dat de meesten van de Oversterrenvereniging, die komen nou net meer in de media. Hè? Rayon Haden, die gaan een soort sprekverbod krijgen, toch? Nee, op geen enkele wijze. Nee? Nee, dat zal wel heel apart wezen voor uw vereniging. Wij hebben sign en dat geldt voor uw bestuur, dat geldt voor de Rayon Haden. Bij maakt je duidelijk van dat het nog lang net zo vier is. En dat is het uitgangspunt, maar iedereen is vrij bij u om te zeggen. Dus hij geen mediaverbod krijgen? Absoluut niet. Nou, oké, is dat ook weer oplost. Maar stel je nou voor, hè? Stel je voor, het gaat terug. Ja. Dan maak je dus een one-liner, maar je kleer, hè? En dan heb je fast toernooitocht. En dan ga je wel eens zien kleren of niet? Ja. Ja? Is dat dan hetzelfde van vorig jaar? Of net? Nou, dat wisselt nou wel eens, maar ik heb een Sinclair. Oké. Ja. Maar even ter inspiratie, laten we even zien naar wat vakjongens. Het gaat on. It's one small step for man, one giant leap for mankind. I have a dream. I did not have sexual relations with that woman. Ladies and gentlemen, we got him. Wat we daar een beetje aan denken? Ja, ik vind die van Clinton heel inspirerend. Dus wat dat betreft, ja, de ladies demmen maar aan denken. Maar dat ga je nooit toch? Dat gaat dus net op het laatste moment aan provies? Nee. Dat is, dat denk je toch wel eens aan en dat zit in de hol. En op een gegeven moment dat kleren en dan is dat. Ja. Maar dan heet het met de vrouw en dan denk je van wat zou dat wezen? Ja, we hebben het met de vrouw en voor de rest hebben we er nooit meer genoeg aan. Nog nooit, en dat doe je ook net, hè? Nee, dat doen we net. Olaf, dat is wel de conclusie bij hem, gek van Natuurhiers. En de liefde zit echt heel erg. Wat is nou het mooie van Natuurhiers? Je stiert op het water. Ja. En er zit soms 3 centimeter ijs tussen. En dat vind ik eigenlijk al een wonderke. Dat je simmers, dan ploegen je maar een skip door het water. En winters, dan kan je 30, 35, 40 kilometer gang halen op het ijs. En dan praat ik misschien over 10 centimeter ijs, maar voor u is wel eens zo draaien. Maar dat is een unicum. Dan je staan op het water. Geweldig. Ja. En die wilde ritten, want daar zit eigenlijk natuurlijk enig gevaar om vast.
Nou, als ik nou in een auto naar Rotterdam stap, dan ren ik meer gevaar, want ik ben geen autorieder eigenlijk. Ik heb wel een rijbewijs, maar dan ren ik meer gevaar in al die drukte om in Rotterdam te komen, als dat ik dan van Lauwert naar Lauwert rijd. Maar als je aan Wilde Elfstedentaal, want wij zijn heel goed voorbereid. Ja, hè? Ja. En dat wie ik zei, want Henk Kroes hier heeft contact met jou, toch? Want Ja, Henk Kroes die was ijsmeester en die werkte toen al bij de provincie. En hij was een collega in hegere rang, maar goed, dat maakt het niet uit. En dan gaan wij te rijden, medisch, een paar uren. En dan hier ik wel in de holle werd er ijs luid en werd het net koer bij de bregen. En dan bel ik hem jongens op en dan zeg ik, nou, zo zit het erin. En dan kon hij terugwerken en ik hier vrij om te rijden. Ja. Wel. Van 1,90 wie dus de laatste overstijgt, toch Peter? En daar wiest een van de grote favorieten. En, want hier daarvoor hiest ook de alternatieven woon, hè? Ja, en hier daarna ik. En hier daarna Ja, ik, maar die 1,90 doen we het mis. Laten we dan nog even een fragment van Peter de Vries toen in 1990. Je moet je er wel op instellen dat het kan gebeuren. Maar ja, overkomt het je dan Stort de wereld even voor je. Ja, je bent je seizoen nou ook kwijt, maar dat is misschien nog wel minder erg dan dat je nu uit moet stappen in die Elfstedentocht. Ja, in principe had ik wel een jaar niks willen doen om vandaag te winnen, bij wijze van. Ja, dat gevoel, komt het ook gelijk weer waarom? Ja, daar word je net vrolijk van, hè? Nee, hè? Nee. Nou ja, goed, het is functioneel in, maar het is voor mij, ik ben op jou hier, het is echt een gitzwarte pagina, net alleen uit je sportieve loopbaan, maar uit je leven, want het rijden, dat is je leven. Ja. En voor iemand die dat net op dat niveau misschien niet heeft, is dat oors, dat weet ik net. Maar ik heb 2 hele zwarte dagen gehad in mijn leven. Dat is een zwaar auto-ongeluk en dat je deze op hetzelfde niveau eigenlijk bij. Dat klinkt misschien wat raar, maar zo heb ik het toen wel ervaren. Maar laten we nog even schetsen, want er hier staat een achterstand bij de start, want er is net een geweldige draver. Nee. En je moet toch zo'n 100 meter al lezen of zo? Ja, dat wie voor dus mij. Dus er hier een achterstand? Ja, nou ja, een lichtelijke achterstand. Ik kon niet met plak vinden, maar de bankjes. En toen heb ik steende, de reden ze nog ongekregen, want dat was net. En toen jij ik letterlijk ook wel een minuut achterlaai op de eerste. Dus ja, wat Hulzenbos van de week op televisie al een keer zei, in het donker weet je net waar je bent. En nou, dat wie mijn grootste angst ik. Waar zit ik? En wie is het alleenig? Nou, ik ben met Fausto de Moreros, die is zo'n grote lamp op zijn hol. Ik denk, dat is mijn man, die wie ik let. Dus toen hebben we samen bij een snitsrekken. En toen weet ik nog dat we snitsklunen moesten. En tussen Snits en Driels, die een groep van 24 mannen. Toen zag ik nog zijn Iep Kramer. Nou, ik zei, dit is een mooie groep, jongen. Nou, dit is hem net, zei hij, want er ben al jongens vet. Nou ja, dan ben je zuiver in paniek. Want ik denk, ja, hoe volle ben je vet? Wie ben je vet? En dan weet ik nog dat ik bij de Sluiter Maarhek dacht van, nou, de hand maar los en zien dat we loskomen. Demareren. En uiteindelijk ben ik in vlak buiten Sleert. Toen ben ik bij die groep van Sijs aankwam, maar Jan Bakker uit Wienjewaard. En toen hier wij bij de Gale Madame en al een minuut voor. Maar dan zie je het Hulzenbos nou erbij, dan zie je René Ruitenberg net bij. Ja, en toen is die hele groep uit me gegaan. We gingen onder de bregen terug in pikken donker en ik ben maar 44 in de oer. Vader Wien, keihard vallen. Ja. Opstond en helemaal de wiel in de hollen en het schouderblad kapot. En die Fausto Moreros, die ik een van de beste, nou, die had net hier bij de kopgroep zitten. Dat is helemaal uiterlijk ook gegaan. Er ben jongens die hier net verkend, die ben net nooit in Starum uitkwamen, die had de linkerkant aanhouden, in de wal. En uiteindelijk ben dat tredje man uitkwam. Iep Kramer is in zijn eentje daarheen, die stoorde mij voorbij in het donker. En nou, we 20-30 seconden later Piet Kleine. En ja, dat groep uiteindelijk is de uiteindelijke kopgroep worden toen. Ja. Nou, het is natuurlijk een triest verhaal en verdijn zwarte dooi, maar is dat jet wel bij de Overstedentocht, zulke dingen? Ja, het jet er absoluut bij. Ik zei zich altijd van, niet alleen van bereid je hem goed voor en realiseer je dat het echt nog wel een gevaarlijke onderneming is. Er gebeuren een heel soort ongelukken tot een mooi mensen niet verstieren. Dus ik altijd bij een tocht naar Wadder West. Het is een hele zware inspanning op zijn dag voor 200 kilometer. En je moet er verschrikkelijk goed getraind wezen. En dan nog kun je pech hebben dat je het genereert van noorden en dat soort van dingen. Dus er gebeuren echt een hele soort ongelukken. Ja. Ja, Jesper, dus is het natuurlijk eigenlijk wel dezelfde sport, maar wel een hele oren tak eigenlijk, het sprint gebeuren. Ja. Maar is dit nou zo juist, zou dat voor jou wezen? Oh, dat lijkt me wel fantastisch. Ja. Maar misschien dat ik naar het draven al wurg ben. Nee, maar zou het volgorde kunnen, 200 kilometer?
Nou, ik ben wel goed traind en ja, op een rustige intensiteit dan zou het wel kennen. Dus dan moet ik hem echt een stoertocht rijden. Maar de wedstrijd dat zit er al lang niet in. Nee. Maar als toerrieder zou het eventueel kennen. En Joost zei en ik van tevoren eigenlijk van, nou ja, ach, beetje conditie, dan moet het kennen, hè? Beetje mooi waar erbij. Ik vind dat Jesper heel verstandig praat. Hij is heel jong. En hij heeft geen duurtraining. Misschien doet hij wel duurtraining, maar hij is echt voor de kwarte baan. Dus dat er een keuze dan maakt je zo, ik doe zo de toertocht van, dan helpt het. Hij helpt het, zat. De toertocht wel. Ja. En dan wedstrijd dat wetten. Hij is hem wel fietst? Ja. Nee, oké, maar dit is natuurlijk een hele orenbeleving met al dat publiek erbij en het mediageweld wat natuurlijk echt losbarst. Ja, maar vind je nou een goede voorbereiding en dat opbouwen en maar die conditie, dan kun je dat zeker doen. Als je goed rijden kist en er is een goede techniek, dat hoeft niet een enkel probleem te zijn. Nee, en dat virus van Jesper, van de Tour hier, heeft dat mooi gekregen van die huid, denk ik? Ja, dus. En ja, vroeger mijn vriend, mijn zwemboer en dan naar de sledjes en dat hoort. En dan ja, een beetje de risico op ziekje, dat bloot ik leuk. Ja. Eigenlijk een beetje hetzelfde als Ornehet. Ja. beetje de grenzen op ziekje. Ja, een beetje hoor, ja. Ja. Het bloot leuk en dan helemaal als het een hele mooie zwarte vlier is. En dan, ja, dat prikkelt. Zoals na de wierde ried ik altijd net daar, even wat ken. Ja, en ken je het al? Ja, ik ben nog net west, maar van mij kent wel. Ja, volgens mij ook, ja. Kom morgen maar even, dan ga ik morgen even los. Ja. En dan, want bij jou zit het ook al van generatie op generatie, hè? Want volgens mij, jouw oerpaken is een van de eerste west die te oversterren tot riet net, toch? Mijn paken Benaders, oerpaken Benaders, die heeft in 1892 de oversterrentocht langs west. En dat heb ik bij van mijn paken. En, maar daarvoor ben ik al, als je de boeken erop naslaan, dan ben daarvoor ik al het meest geweest die hem rieden heeft. Dus zat bij hem dus in 76 voor het eerst rieden. Dat wie net nee. Zou je de Overstedentocht ontstond. Totdat er in 19 de eerste verrieden wordt. Ja. En daarvoor wien er alle meesten die zeiden, nou dan gaan we die Oversteden even langs. Dat is gewoon zo ontstaan. Ja. En hoe vaak wil je jou nou opbellen deze dagen? Nou, juist er 3 tot 40 keer zei iets. Toch al wel verschillende media, dus dat is wel, nou, ik denk, het is wel los. Ja, door heen en wel tijd voor andere dingen? Ik heb het wel een paar uur werken nog. Toch nog wel? Ja. En maar hebben ze alle dezelfde vraag of niet? Ja, er zit wel een heel soort van dezelfde vraag in, maar ik wil mijn vragen van was het een interview Jan, of was het naar de studio komen en dat soort van dingen. Nou, en dat. Ik wie eigenlijk in de bedoeling om dat tot een miljoen te houden. Ja, en pas na je week, hè? Pas na je week, maar ja, dat is ik alweer net helemaal slagen dus. Nee. En ook gaat het dus echt los, want het wordt alleen nog maar meer natuurlijk. Nou, het hangt een beetje van hoe dat waar na je week eruit shot. Tot waars die wit wordt wel aardig. Nou, dan ben er weer plaatsjes, zei ze dan nou waar, maar dan ben ik wel weer plaatsjes. Jordi zei ze, het zet terug. Dus het weekend is heel belangrijk, dan weten we volle meer. Ja. Wat denk je hem, jongens? Wat denk je hem gewoon? Ik denk wel dat het een goede kans is dat er nou echt komt. En dat zeg ik net omdat iedereen dat nou roopt. Maar nee. Statistisch is de kans dat er komt wordt steeds groter. Maar dat is een beetje een een beetje een dooddoener, ja. Maar nee, tot en maar over weekend, nou een week lang s'nachts bijna elke keer mensen zien. Dus als er echt dicht ligt, dan kan het gaan. Maar ja, het kan wel 180 kilometer prachtig hier zijn. Als die over 20 het net mij doet, dan houdt het al op. Hè. Ja. Deze man volle meer aan van. Maar ja, wij zien wel de grootste deel. Maar hij moet helemaal clear wijzen. Dat is ik word het unieke van Oversteden. Dat altijd ken, ja, dan is het ik baar waar. Ja, want zit er misschien net rieden, of misschien als toerrieder, waar weet, maar zit er net van Wosje in, of net? Ben je van doel ergens te steending in? Of? Nou, ik weet het net. Als ik zelf wedstrijd heb, als die World Cup zien. Maar de Oversteden doe je daarvoor? Ja, nou, op dit geval net. Nee? Ik mij hem net rieden en mijn heid die ried hem net. Die zit er net zitten en ik heb mijn kaarting net doen nemen. Dus, nee, dat hebben we kredit, hè? Ja. Dat mag net meer. Maar ik heb nog wel in. Dat heeft nog wel in. Dus ja, met mij Sjen. Als het een beetje kent, dan ga ik wel Sjen. Ja, en Tjerkte, wat jou heeft verstoren van hier is, als het nou zo bloot, hè? Dit waar wat we nou hebben. Wel een beetje wien en dan hoe doe min 4, nachts min 10. Hoe lang moeten we dan nog wachten? Nou, ik denk dat je dan in de buurt van een 14, 15 februari zitten. Was het nou zoist. 14, 15 februari? Ja. Misschien even eerder, maar dat dipje wat erin zit, hè, de tiesje, dan heeft de mannen veroordeeld, hè, tiesje is volle mannen.
En mijn paken zei vroeger wel eens, nou dan gaat de Wienerslag in de ronde, hè, dan gaat het door het westen heen en dan gaat er weer naar het oosten toe, naar Horstwinter. Nou, dat houden we heel goed in de gaten vanzelf, elke dag weer. Nou, wat dat het geval is, en we krijgen wat zo, is dat het dan elke nacht 10 graden is en op dag 5, ja, dan 16 in de buurt van die 14, 15 februari. Maar misschien praat ik van mijn beurt, ik weet het niet. Nou ja, we zullen de man vregen. Het laatste woord, Wieling. Is het verstandig praten van Tjerkstra of net? Nou, Tjerkstra praat alleen maar verstandig, dus daar kan ik net in ingaan. Maar ja, het is, we willen het slimmer graag. Maar het is, ik vind echt nog steeds speculeren. En we weten het gewoon net. Het is te betiet. Dus toch maar even nog rustig blijven. Oké, heren, tiegertank voor je komst naar het Boppenslag Café. Want zo 4 manje meer sport dan in de reguliere uitsturing van Boppenslag. En dan onder oren omtinken van het NK Allround Romano Denneboom, de nieuwe spits van Harkemasse Boys, Cambuur Dordrecht, altijd Trogjet. En waar weet ik nog verschillende wedstrijden op Natuurreis, het FK Marathon of misschien het NK Kwartebaan. Vandaag nog een hele gezellige jong. Dag. Heren.